Volk van Suriname, in het bijzonder onze christelijke broeders en zusters. De paasdagen staan weer voor de deur. Pasen is voor de christenen het meest belangrijke feest. Pasen staat in het teken van de opstanding van Jezus Christus, de zondag na zijn kruisiging. Het paasfeest vindt plaats na andere bijzondere dagen die het Pasen vooraf gingen. Deze zijn Palmzondag, Witte Donderdag, Goede Vrijdag en Paaszaterdag of Stille Zaterdag. Toen men tot de ontdekking kwam dat Christus was herrezen, hadden zijn volgelingen nieuwe hoop en een nieuw doel en nog sterker een nieuw geloof. Zo kan men deze hoop en geloof ook zien als de hoop en geloof die deze regering heeft gebracht voor ons geliefd Suriname en het volk van Suriname. Dat wij uit het diepe dal van een ernstige crisis zijn gekropen en gaan naar stabiliteit. Er is weer hoop dat Suriname ontwikkeld wordt en die plaats weer zal innemen die het toebehoort, nationaal en internationaal. Mogen de paashoop en het geloof in onze Schepper een vaste gids zijn voor onze toekomst en onze hoop. Mogen het ons geloof versterken in onze God. Er is hoop en vertrouwen dat het met God als daadwerkelijke visieman goed zal komen met Suriname. Dat de Almachtige ons land zal doen opstaan uit de crisis op alle fronten, zoals de oorlog die momenteel wordt gevoerd tussen Oekraïne en Rusland, de gevolgen van wateroverlast in ons land en de COVID-19-pandemie. Dat is een garantie voor ons, net zoals het zeker is dat morgen een nieuwe dag zal aanbreken, de dag van Pasen. Laten wij in onze gebeden Jezus Christus vragen om kracht en wijsheid om ons te leiden naar het pad van ontwikkeling voor ons geliefd Suriname en het volk van Suriname. Een Suriname waar we met respect met elkaar omgaan, gezond en vredig naast elkaar leven in een duurzaam ontwikkeld Suriname. Ik wens u allen gezegende en bezinningsvolle paasdagen toe. Mogen we bidden dat het goed komt met Suriname, waarbij iedere Surinamer het weer goed zal hebben. Gado Dewi Fesimang. Heri Libi, Tena Dede, Visa Feti Giwambung, Serenang. Gezegende Pasen en God bless you all.